briefje op kantoor. Las het nog eens door. Een mooie wereld stortte voor me in elkaar. Er kwam geen woord meer uit mijn mond, wat ik echt niet verstond. Waarom ben jij zonder praten van me weggegaan? Ja! Waar moet ik heen zonder jou? Laat je mij nu alleen, zonder berouw? Er is toch iets wat ik echt niet begrijpen zou. Jij hebt me gisteren nog gezegd, mijn liefde voor jou is oprecht. Waarom ben jij dan zo plots van me weggegaan? Soms kreeg ik echt wel het gevoel, jij was geremd en wat cool. Nooit heb ik daar echt stil bij gestaan. Het spel lijkt nu voor ons gespeeld, lief en leed samen gedaan.